Dames, kunnen jullie me vertellen wat er gebeurd is? Wilfried, je bent er weer vroeg bij. Kom op, het is er aan de hand. Nu al pers. Ja, dat zal alleen maar erger worden. Upco is het snelst groeiende start-up bedrijf van Nederland. Duurzaam, groen, alleen maar elektrische auto's. Een taxibedrijf, toch? Sustainable ridesharing. Een taxibedrijf dus? Nou, het is wel iets meer dan dat, hè? Die man die had een visie, hij wilde de wereld verbeteren. Dus begon hij een taxibedrijf? Sorry, ik probeer een beetje luchtigheid in te brengen. Leuk. Lara, dit was een goede poging, maar... Niemand uit jou voor de gek. Sowieso niet. Maar alle credits gaan vandaag naar het ambulancepersoneel. Die vonden meneer Lai naast een half leeggedronken smoothie. En dat vonden ze verdacht. Dus of die smoothie was niet te drinken... of meneer Lai is allergisch voor barbituraat. Dat verklaart het braaksel. Juist. Ik dacht dat barbituraat geïnjecteerd moest worden. Klopt. Ik moet het nog verder onderzoeken. Maar het is duidelijk dat die smoothie giftig was. Weten we inmiddels wie die smoothie gemaakt heeft? Nou, volgens Majid... Majid? Ja, maakte Steve Lai altijd zijn smoothie zelf. En alle medewerkers moesten elke dag een gezond sapje drinken. Er heerst hier een totaal freestyleverbod. Ach, arme medewerkers. Nou, dan begrijp ik wel waarom ze meneer Lai hebben omgebracht. Nou, laten we eerst even kijken naar de mensen die echt een reden hadden... in plaats van mensen die van frisdrank hielden. Jij bent de laatste die Steve Lai in leven heeft gezien. En je hebt hem gevonden. Dus het is niet zo gek dat we wat meer van jou willen weten. Nog één keer. Vanaf het begin. Hij kwam bij de balie. Gaf me zijn telefoon. Toen ging hij de meditatieruimte in. En een uur later... toen vond ik hem. Ik schrok me kapot natuurlijk, dus ik belde meteen 112. En dat mediteren, deed hij dat elke dag? Elke dag. Normaal gesproken, klokslag 1 uur, ging hij die ruimte in. Had hij veel stress? Ik heb hem nog nooit gestrest gezien. Hij was echt een soort zenmaster. Hij zei altijd, Majid, my man, ik moet een uurtje bijtanken. Bijtanken? Grappige term voor een elektrisch taxibedrijf. We noemen het liever ridesharing. Weet je of hij conflict had? Hier is echt een wijgevoel. We werken met z'n allen aan iets goeds en dat helpt. Alle neuzen dezelfde kant op. Mooi. Er zouden meer mensen een voorbeeld aan kunnen nemen. Het enige wat ik me kan bedenken is dat het misschien de laatste tijd nogal druk was in verband met de overname. Sorry hoor. Het vriest één nachtje en meteen is het chaos in de stad. Wat hebben we? Nou, nergens camera's, dus je kan zo ongezien naar boven lopen. Oké. Misschien past dat niet bij een strenge privacybeleid? Elke verdieping is toegankelijk voor iedereen, dus ik denk dat veiligheid niet echt een prioriteit is hier. Nou, goede tekst. Is ook wel iets voor mijn deur. Dit is het kantoor van Anton Beck. Hij is de financieel adviseur en rechterhand van Steve Lai. Ze zijn het bedrijf samen begonnen. Waar is hij nu? Volgens de secretaresse is hij zojuist op zijn race gestapt. Hij gaat elke dag 60 kilometer fietsen om zijn hoofd vrij te maken. Zo, dus de een fietst, de ander mediteert en dat allemaal tijdens kantooruren. Zouden we ook eens moeten proberen. De smoothie die Steve Lai dronk is hier gemaakt. Wie heeft hem gemaakt? Hij zelf. Nou, het lijkt erop alsof je behoorlijk ongestoord je gang kan gaan hier. Steve en Anton waren eigenlijk de enigen die gebruik maakten van deze pantry. Kun je in zo'n kaal en leeg kantoor werken? Ik zou na 1 minuut acuut depressief worden. Ja, dit noem je nou duurzaam, Kate. Hans en Rommel zit in de cloud. Nou, volgens mij is deze jongen hartstikke goed georganiseerd. Anders wordt je bedrijf niet na 3 jaar overgenomen. Op hoeveel geld hebben we het? Een ton. Dat is niks. Per aandeel. Zo. En wie gaat er financieel het meest op vooruit? De man op de racefiets, Anton Beck. Hey, wat is dat? Een kaart. Dit doe je niet alleen voor mij, dit doe je voor ons allemaal. Hartje Merlinke. Wat is een Merlinke? Een naam, denk ik. Staat er ook een achternaam bij? Ja, en een telefoonnummer en een adres. Misschien had Steve wel een heel groot hart. Een affaire. Meneer Beck. Jezus. Haal even rustig adem. Nee. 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 Kijk eens, beetje water. Het is zo onwerkelijk. Ik heb hem vanochtend nog gezien. En nu, mannen in witte pakken, overal politie. Alles, maar dan ook echt alles, is ineens totaal anders. Alles is ineens zo... Triviaal. Zo...
Ja, precies. Gisteren maakte ik me nog druk over dat mijn telefoon constant uitviel. Alle clichés zijn waar. Ja. We zijn allemaal mensen van één dag. Ja. Ja, dat begrijp ik nu meer dan ooit. Upco stond op het punt om overgenomen te worden door een investeringsmaatschappij. Dat was vast heel lucratief. Ja, dat klopt, maar met Steve's dood staat die overname totaal op losse schroeven. Ik bedoel, hij was het brein, het gezicht. Hij was Upco, niet ik. Jullie waren toch partners? Ja, maar ik ben niet de man van de goede ideeën. Ik ben meer van de uitvoering. Dus als ik het goed begrijp, gaat die overname niet door? En laat u wat, misschien 15 miljoen lopen? Geld interesseert me niet. Steve Lai en u hadden nooit ruzie? Nee, nooit. Ja, natuurlijk, soms zagen we dingen wel eens anders, maar... daar konden we altijd goed over praten en dan kwamen we eigenlijk altijd wel tot een oplossing. Steve Lai dronk elke dag een groene smoothie? Ja. Maakte hij die altijd zelf? Ja, hij was nogal kritisch op de ingrediënten. Hoe laat bent u vanochtend vertrokken? Ik ben zo rond 12:30 op de fiets gestapt. U bent niet echt van de meditatie? Nee, ik ben meer van de sportieve uitdaging. Zegt de naam Merlinke u iets? Merlinke? Merlinke. Nee, sorry, dat zegt niks. Ik dacht dat we op een verliefd stelletje leken. Ja, niet echt dus. We zijn op zoek naar Stephanie Marijenburg. Stephanie. Wat kan ik voor jullie doen? Jos van Dongen, Lara Noord, recherche. Uw huisgenoot zei dat we hier konden vinden. We hebben een vergunning. We ruimen afval op, niet voor commerciële doeleinden. Maar we zijn recherche. Geen handhaving. We wilden alleen een paar vragen stellen als het uitkomt. Ja, natuurlijk. Waar gaat het over? Steve Lai is vanmiddag doodgevonden. Wat? Is dit soms een of andere slechte grap of zo? Nee. Wat is er gebeurd? Daar kunnen we op dit moment nog niks over zeggen. Klopt het dat Steve Lai u vanmorgen heeft ontslagen? Stephanie? Ik ben eigenlijk altijd vrij vandaag. Ik moest nog iets afmaken, dat heb ik vanochtend gedaan. En toen heeft hij u ontslagen? Ja. Wat was de reden voor het ontslag? Ik weet het niet, ik weet het echt niet. Ik weet alleen dat het raar was. Hij was niet zichzelf. Het was vreemd, alsof ik maandag gewoon terug zou komen op kantoor. Waar was u vanmiddag, tussen 12 en 2? Ik ben iets na 1 weggegaan bij Upco en ik ben hier naartoe gefietst. Ik ben al die tijd bezig geweest. Heeft u aandelen in Upco? Ja. Balen om ze vlak voor een overname kwijt te raken. Ik geef niet om geld of luxe. Ik ben niet op aarde om te consumeren. Toch wel respect voor dat soort mensen. Die gewoon puur uit de goedheid van hun hart iets doen voor de samenleving. Doen wij toch ook? Wij krijgen ervoor betaald. Dat is waar. Ik ben in ieder geval blij om te horen dat je er zo over denkt, Jos. Waarom wilde je niet dat Isabel met je meeging? Geef haar een kans. Doe ik ook.